het Songfestival. Yo, en welkom bij het Songfestival, de online hiteditie. Het muzikaalste programma ooit waarin we met 4 teams alle jaar dikke hits maken gaan. Van een liedmuzikaal idee naar misschien wel miljoenen streams. Waar zal het zitten? Je hebt efter mij in de melkfabriek in Burgum zal het alle keer barren. Maar voordat we beginnen, eerst nog even dit. Yo, wij willen ik muziek maken met jou. Stuur daar een video op waarin wij schenken hoe Sto die favoriete lied produceert. Dat maakt met de klakson van de auto, maar een toeter met die favoriete instrument of maar die moeilijk. Maakt het niks uit. En doe maak het dan alle weekend kans op een hele vette prijs. Hier binnen ze dan. Uw eerste muzikanten van basisschool De Eker uit Anjem, Mai, Niek, Mats, Fabian, Lolke, Wilma, Senne en Ilse. En waar hebben we hier? Uw producer vanzelfs. En dat is net zomaar een muzikant. Nee, dat is de beste, grappigste, leukste en tofste gitarist en producer met een contract waarin zit dat ik hem een heel soort complimentjes aan maak. Nou, voor u te maar. En DL zult de teams muzikaal ondersteunen. Anjem, goedemorgen. Hoe gaat ie? Ga je hem een beetje slipt? Dat is natuurlijk heel belangrijk, want we gaan Joert een geweldig leuk versje maken. Een versje bestaat natuurlijk uit een goede tekst en goede muziek vanzelfs. Hey, waar maar het versje ook in? Wat denk je? Hoe het laatste squal hier. Het laatste squally, dat is een goede. Wat voor woorden jij daarbij? Ja, kamp. Kamp. Heel goed, maat, ja, kamp. En Sjen, en jij kijk ik eens aanskiert, toch? Oké, en wat wil nog meer? Goeie woorden. Groep 8. Groep 8. Want het gaat over groep 8 die naar de middelbare school gaat. En groep 8 gaat naar kamp en die doet een musical. Dus ik denk dat groep 8 ook wel een goed woord is. Ja, groep 8. Fabian, dus hij ik musicals. Is dat ik een goeie? Ja. Oké, musical. Hey, en wat voor gevoel jet er dan bij dat lezerskwal hier? Spanning, denk ik. Spanning, ja. En waarom dan? Waarom jou dat spanning? Was weer naar je vriend met je? Ja. Want naar welke school was dat? Pieter Jels. Pieter Jelles. En waar zit dat? En Dokken. En mag je dan op een fiets? Ja. Ja, dat is ook al een verhoring, hè? Ja. En waarvan je er nog meer naar Pieter Jelles? Dus dan kun je maar ook kropfietsen straks. Nou, dat is al leuk. En waar was je in? Naar Dokkinga. Dokkinga. En daar dan? Ik kijk in het Nachtbank College in Boetenpast. En daar Fabian, waar was je in? Zeevaartschool. Zeevaartschool. Dus dat was een echte piraat. Nee. Oh. Een skipper. Nou, we gaan een heel soort geweldig leuke woorden. Ik denk dat het nou tijd is om aan de slag te gaan met de tekst. Ja. Ben je er klaar voor? Ja. Oké, dan gaan we aan de bak. Zo, dit team had goed nagedacht over haar onderwerp. Het laatste squallier. We worden en creatieve ideeën vleenen over tafel. Dat moet heel nog goed komen, want dit binnen echte muziekliefhebbers. Hey, Sen, hè, dus zei ik kom maar hier in door. Ja. Dan mag je me net onraadje. Nee. Oké. Hoi Wilna, Hoi. hoe is het? Goed. Lekker appeltje? Ja. Neem even een hap. Hey Senne, Hoi. hoe is het? Goed. Hey, wat is die favoriete muziek, Senne? Nou, die haak net. Hast je geen favoriete muziek? Nee. Wat voor muziek vind je leuk, Ilse? Van alles. Van alles. Nee, voor alles wel een beetje. Van alles wel een beetje. Ja. Hey Wilna, wat is die favoriete muziek? Ja, van alles wel. Dat zei iedereen bij jou in de klas. Hè? Van alles wel. Maakt er maar niks uit. En wat doet muziek met jou? Net volle. Nee? Nee. Had je net een bepaalde stijl die je echt fantastisch vindt? Nou, misschien een beetje pop of zo. Beetje pop. Ja. Ja. Geen country. Geen country? Wat voor muziek vind je nou het allerleukst? Ik denk game muziek. Want voor de rest heb ik niet echt een smaak voor muziek. Game muziek. Dat is apart.
Tijd voor een liedse verrassing. Want Els team krijgt komende weekend een instrument dat ze verplicht gebruiken moeten. Ilse, kom staan eens even een jongen staan. Want Ilse, hier zit het verrassingsinstrument in. Dwars over hier met een mooitje. Ben je er klaar voor? Ja. Oh. Nou, pak hem maar uit. Dit is cool, toch? Je kan hem aan twee kanten met muziekmaatje, aan de ene kant en aan de andere kant. Dus ik kan hem straks aansluiten op onze opnamecomputer. En dan kun je hele vette sounds met maatje. Dat is cool, toch? Ja. Dat dacht ik. Hey Senna, wat is die favoriete instrument? Een bugel. En waarom? Omdat ik die zelf bespeel. Hoeveel dagen in de week haast les? Nou, ik ga 1 dag in de week les en dan ga ik diezelfde dag. Hier, ik altijd jeugdkorps, maar dat mij nou net door corona. Dat is wel jammer. Ja. Want waar zit op het jeugdkorps? Nou, gewoon in Ayem speel je wij gewoon. En waar zit voor het korps? Piet. Piet. Ja. Piet. Hey, en wat speel je al een keer op het jeugdkorps? Van alles. Ja, van alles. Ja, vestjes natuurlijk. Ja. Ja, dan vooral vestjes. Ja. Van alles. En wat is die favoriete noemer in het jeugdkorps? Is het klassiek of binnen het naaie vestjes? Nou, meestal na je vestjes. Oké, en spelen jullie nog dingen van Bruno Mars bijvoorbeeld? Of Michael Jackson? Nou, dat net heel erg, maar wel wat naaier zeker. Oké. Ja. Ondertussen is het team druk dwaande met het repeteren van de tekst en de muziek. Ja. Ja, goed, ga je een beetje sound aanpassen. Oh ja, heb daar gewoon zo'n box op de computer? Ja, je hebt gewoon een versterker hierop, ja. Azen zullen ze de studio in en dat maakt vanzelfs loopie super alle keer. En... Hey Mats, Hey, hoe is het? goed. Wat voor muziek vind je leuk, Mats? Nou, ik vind country muziek en muziek van speeltjes vind ik wel leuk. Oké. Wist ik muzikaal? Nou, nee, niet echt, maar ja, op zich. Nou, ik zal het nog een keer vragen. Wist ik muzikaal? Ja. Ja, vind ik. Want ik zeg, die krijg al met de gitaar om mijn nek, hè? Ja. Nou. Die op zich wel, ja. Dat ging wel goed. Ik zat eerst op toeterles. Het was gewoon, gewoon een toeter. Een blauwe had ik. Een blauwe toeter. Heel kleine. Hij is toch een muzikale familie? Nou, hard net. Die kan die dingen nooit lezen. Maar mijn mem die zit op toeter. Een blauwe toeter? Ik zat op een proefles, want we hadden les op school gekregen van de meneer. Ja. Ik weet even niet meer hoe die heet, maar Piet. ja, Piet, ja. Ja. En zit er ook ventiel op? Ja, van 3 van die dingen maar. 3 van die ventielen. Ja, 3. Nou, dus het leek me ook wel leuk, dus ik ben er 2 weken volgens mij. Nou, en daarna vond ik het ook al niks meer. En toen zei hij tegen Piet, ben je betoeterd? Nee. Ik ben wel goed. Dit zijn de beelden van Amerikaanse gevangenen haast 100 jaar lang. Ze moesten verplicht zwier werk doen. Zo zwier dat ze er regelmatig bij deel voelden. Om het dags vol te houden, betochten ze om de muziek bij te maken. Het jongen joeg haar een treest en het ritme de energie om terug te gaan. Kist zelfs zeggen dat het ritme van levensbelang weer. In elk nummer dat zo jest zit een ritme. Dat ritme jouwt de muziek structuur en maakt het dat zo mij bewegen kist. Het maakt het muziek dus doensbaar. Nou haast over zelfs snelle en langzame muziek en dat verschil nemen wij het tempo. Nou is het mooie dat we alle jaar rondrennen maar een heel belangrijk muziekinstrument in ons leven. Jawel, in die zit een drumstel dat 24 uur per dag een ritme aanhoudt. Dien het vanzelfs. Het klopje daarvan jouwt uw lippen, uw stinken en uw bewegen een ritme. En dat kan vanzelfs weer in verschillende tempo's. Als luister sliepen is het een langzaam tempo en als het on het hutdraven bist, een heeg tempo.
Het is dus net zo gek dat zin krijgt om maar die voert, han, hollen, maar de muziek maar te dwaan als het jest. Dus lief reageert nou één keer op ritme en tempo en ek in uw hollen worden er hier nog verskate stofjes maken die het helpen om rustig te worden of juist een heel soort energie vrij te maken. Ritme en tempo doen dus wat maar die energie. 1, 2, 3. Hoe er energie sprutsen. Het team had mega hut ontstuderen west en alle wurden en woorden has in snatje, hè? Ja. Ja, dit is top. Sa, DL, slinger je die super deluxe hitmachine maar aan, want het is tijd voor de Eker uit Anjem, maar haar een geweldige hit. Het laatste eer. De laatste school, daar komt die zicht. En we druk om het repeteren. De musical staat verder door. Maar als ik kist net regisseren. Ik wil je nog net bij. Dus roep je bij mij. Want ik al die weer joven maar te vieren. Ik ga naar voeten vast. Wij doen naar Jakarta. Dat brood naar zee weer. Want ik ga naar huis. Allemaal Robert hier in bed. En moeten we vol via de fietsen. En een protte hoesweuk. De squallen zakdruk is op het walen. En we laten al in naar het keurmaatje. Maar dat is wel leuk. En we zullen de tak op. Dit weer laatste eer. Ik ga naar voeten vast. Laatste eer. Wij doen naar Jakarta. Laatste eer. Dat brood naar zee weer. Want ik ga naar huis. Laatste eer. Ik ga naar voeten vast. Laatste eer. Wij doen naar Jakarta. Laatste eer. Dat brood naar zee weer. Want ik ga naar huis. Nou, dit klinkt dus echt te gek. Jongens en vrouwtjes, we hebben het heel het werken. Je mag echt je best doen. En we hadden in één keer Falco kregen. In één dag hebben we het Falco kregen. Applaus voor jezelf. Mag! Yeah! Laatste eer, dat brood naar zee weer. Want ik ga naar huis. Laatste eer, ik ga naar voeten vast. Laatste eer, wij doen naar Jakarta. Laatste eer, dat brood naar zee weer. Want ik ga naar huis. Ik had niet hulp nodig, want ik ben op zoek naar zo volle mogelijk loeren uit heel Friesland. Dus best op Paken of Beppen of zit er nog op een basisschool, het maakt het net uit als het maar loermaatje is. Het loert kan heel simpel wezen. Maar een trompet of maar die moele, pa, of even drukken op de klakson van de auto van je hart of je mem. Dan kun je een loert opnemen met een video en die stuurt dan op naar dit adres. En waarwits zit u dan straks in de leader van het Songfestival van 2021. Dat zou toch geweldig wezen. Succes!